Meneer Baudet vindt trouwens ook dat vrouwen minder ambitie hebben in het algemeen dan mannen. Daar zal Helene de Bruyne wel iets op willen zeggen, denk ik. Ook al komt ze in de eerste plaats praten over de terreur van de biologische klok. Meneer Baudet, welkom. Dank u wel. Ja, ik wilde toch meteen al eventjes met de deur in huis vallen. Want die intro die u mij gaf, was oneerlijk en flauw. En ik hoop niet dat de kijkers nu meteen het verkeerde beeld krijgen. Baudet vindt ook dat vrouwen minder ambitie hebben. Dat is niet waar. Dat heb ik ook nooit gezegd. Ik stel dat vrouwen natuurlijk over het algemeen minder excelleren in een heleboel beroepen. En minder ook ambitie hebben. Gewoon meer interesse hebben, vaak ook in familieachtige dingen en zo. Alleen dit vinden heel veel mensen natuurlijk al seksistisch en misschien wel vreselijk om te horen. Ja, maar het is gewoon zo. Nou, het is eigenlijk normaal voor een vrouw om een beetje linksig te zijn. En dan ontmoet ze een man die gewoon rechts is en dan zegt ze, nou, die heeft ook wel gelijk. Dus, in mijn ervaring. Dit ga je toch niet uitzenden?